het levert wel een stukje spanning in het gezin op van, nou, welke kant zult er erop gaan, wat gebeurt er, wat wordt er oprakelen. Uiteindelijk moet ik zeggen dat in ieder geval bij mezelf, nou, dat ik het vrij makkelijk hanteren kan van wat er gebeurt. Ik probeer toch een loskoppeling van de zaak en het daadwerkelijk versterken van die maar ik probeer daar een beetje een twee deel van te maken. Maar hoe doe je dat dan? Ja, hoe doe je dat? Dat wordt me wel eens vaker gevraagd, want je kunt net echt gevoel en verstand altijd scheiden. Maar ja, ik probeer dat gevoel wel een beetje tussen te letten. Ik zei wel eens dat ik een soort code tussen zet en dat ik meer met mijn horen erin ga en dat ik mijn hart wat tussen let. En op die manier probeer zo'n zaak te beleven. En dat ik snap, en misschien komt dat ik door die jaren dat bij de politie zitten haast, dat probeer je net altijd helemaal erin mee te gaan van uiteindelijk wat het resultaat van alles west had. Want dat is het verdriet wat wij hebben. En dat is het gevoel wat er tussen is. Hoe kwamen de vertochten op jouw oer? Nou, ik had hier een slachtofferverklaring even neemt van wat dus tot nu toe heel erg afvalt, is dat er geen enkel, of bijna geen enkel contact west had. Hè. Dat had Ian, Beppe had wel een brief geschreven, verleden keer na de uitzending. En op zich weer we daar brief maar mijn reactie. Daarna net weer. En als ik nou ook weer zie dat eigenlijk alle verdachten de zaken ontkennen, dan denk ik van, ja, als je hem leeuwen moet, dan is het geen zaak. Dan kan ik wel naar huis te gaan, want dan moet Red maar direct nog wezen. En die jongen, die moet ook niks mankeren, want net Ian had wat die. En dat is natuurlijk voor mij moeilijk te leeuwen, omdat ik wel met het resultaat confronteren ben. En als je die jongens dan zou joggen, die vertochten, wat voor gevoel heb je dan? Is het dan een gevoel van leelkunst of wat? Nee. Rankeneus ben ik net. En als die jongens er zitten, dan zou ik van ja, wie spreken je eigen zoon hier ertussen zitten. Ik ben heel gewone jongens, heel normale jongens. Dus daar ga ik dat gevoel net bij van goh, en dit en dat. Aan de andere kant merk ik wel, ja, totdat ze steeds ontkennen blouwen en net iemand had wat ergens wat mij te dwaan horen. Ja, dat ik denk, dat wil ik eigenlijk net meer leeuwen. En daar merk ik wel dat wel een beetje begint te joekje van, ja, kom op even. Hè? Volgens mij zit er toch meer. Wat je ook in jouw slachtofferverklaring zijn, juist in de rechtszaal van de wereld moet op tafel. Maar die hebben we ook nog net yet. Helemaal niet. Wat dat betreft, wat ik direct zei, iedereen ontkent. Dus dan kinderen eigenlijk niks sprak van haar, zo'n je zei ze. Nou, en dat is in ieder geval de wereld net. Hè? Want de wereld wie wel hoe wij er uiteindelijk tussen kregen. Dus ja, dat stoort ik wel. Dat merk ik ook niet zelf. En dat is ik datgene waar je mee bezig bent. Maar uiteindelijk wat zo'n zaak op zal leveren of ja, dat maakt me net zo uit. Ja, want als we bijvoorbeeld hebben over veroordelingen, vonnis, straf, wat denk je dan zelf aan? Nee, dat zei ik, kijk van, je had er wel uniteerd. Dan denk je wel eens van, goh, wat. Maar een jaar hier is te kwart, en 10 jaar is te lang en 4 jaar is net goed. Ik zou het net weten, want dat maakt het net goed van wat je verliest. De prijs is dus gewoon te heeg. Dus uiteindelijk maakt het dat ik net uit. Maar wat ik graag zie hier, is dat gewoon mensen verantwoordelijkheid nemen voor datgene wat ze dienen hebben. En net meer dan dat. De verdachte zeggen van, we hebben niet mee te krijgen, dat leuw je dus net. Ik kan het heel moeilijk leeuwen. Ik tijdens de hele zitting dat er al je verklaringen binnen. Die al je zeggen dat bepaalde jongens bepaalde gedragingen dienen hebben. En het enige wat de jongens tot nota zeggen is, ja, we gaan niet dienen. Ja, dat vind ik toch moeilijk. Dat vind ik heel moeilijk. Want ik denk, het kind toch net weer dat we saffeltjoegen bepaalde dingen jongen hebben en dat er dan helemaal niks part is. Nou ben we al een mooi skoft verder, wie 18 april verlingde hier. Hoe het dat oude oorlog hier van je mest? Ja, sommigen zeggen dat de eerste hier het zwist is. Je maakt je alles in je keer mee. Ik zie het steeds maar als een soort overleven het eerste hier. Dan mag je gewoon alles terugkomen. En soms was het op een automatische piloot, soms was dat maar heel veel gevoel en mind. En nu pas komt langzaam meer naar een stilte daar, waarbij het gevoel van gemis gewoon nog wel meer binnenkomt als misschien wel in het eerste hier. Nou is er even allerlei van het gevoel van daadwerkelijk gemis, omdat je nou meer met de rechtszaak mee bezig bent. Maar straks komt er in een soort rustige periode. Ja, en dan begint het voor meer erover te denken. Dus ik denk dat we de moeilijkste tijd nog net echt gewoon hebben. Als we even joggen en luisteren naar wat er juurt zijn is.
dan zitten ze vertochten, ja, voor u is het echt heel zwier west. Wij het ver zitten een paar dagen, voor de familie thuis wie het echt heel dreig. Rekkert jou dat? Ja, op een bepaalde manier wel. Dat mag net voortstrepen, dat is net niks. Hè? Ik wat zei mij maatje, ik dat een jongen zo lang ver zitten moet. Die Beppe die schreeuwt, ik zei, zo lang ver zitten, zo lang zonder familie. En tuurlijk rekkert je dat. Mijn orenkant zei het aan de orenkant weer een beetje ja, maar er komt straks weer een tijd dat je hem genieten kunnen van je band of dat ze zelf weer het leven oppakken kunnen. En die tijd komt voor u net weer om. Dus dat is wel een beetje dubbel in het gevoel. Maar het is net zo dat ik dat van hun voortstreep of zijnde, dat stelt niet voor. Nee, natuurlijk niet. Na je week is dan de eerst. Hoe spannend is dat? Of is de spanning nou er een beetje Ja, ik viel dat om mezelf, dat de spanning er al wat is, omdat er wist net exact wat verwacht ik is aan de eerste dag. En dat hiermee al het seizoen ook wel van, nou, wat komt er over zinnen. En dat dit er nou wat aan. En wij een gevoel kregen bij wat er vandaag een bol of net zijn. En daar kun je wel maar verder of net maar verder, daar vind je wat van. Maar wat die nou de eerste wordt, ach, we zullen het wel zien.